Lieve muzikale vriend van Friesland, daar wie ik weer. Je verste vlogster Maaike de Jong. En ik sta hierbij, tenminste hier achter mij, is de ingang van de Prinsentuin. Maar daar ga ik net heen. Nee. Ik ga namelijk hier naar binnen. En dit is de popbunker van Ljouwert onder de Prinsentuin. Dus kom maar bij. Hey, goedemiddag Toby. Hallo. De popbunker, waar ligt zijn oorsprong? Waar ligt de geschiedenis? Nou, de geschiedenis ligt zo'n begin 50 jaren. En de popbunker is gebouwd ten behoeve destijds van de Koude Oorlog. Het was een soort met uitvalsbasis. De Koude Oorlog was toen Amerika en Rusland elkaar bestookten met bommen. Fictief. Ze hebben nog nooit, die oorlog is er nooit gekomen. Dan was dit de soort met uitvalsbasis. Was dit. Dus stel er zou wat gebeuren, dan pakken ze het eerst, de vliegbasis zou gebombardeerd worden. En dit was een soort zenuwcentrum was dat. Hier was ook een heleboel telecommunicatieapparatuur. In die studio hiernaast zaten dan de plotmeisjes om een hele grote tafel heen met allemaal telecommunicatieapparatuur, zodat het nog wel contact kon onderhouden met de buitenwereld. Dus, en wat er verder hier gebeurde, zo'n 50, 60 jaren, was gewoon oefeningen. Dus ze waren hier gewoon een beetje aan het oorlogje spelen. Dat is het zo'n beetje in het kort. En dan ben ik heel benieuwd naar de transfer op een gegeven moment dat het dan een popbunker is geworden. De hele tijd is het leeg geweest. Het leger des Heils heeft hier ook nog iets gehad qua opslag. En ik denk zo'n 84, 85 is het een beetje tot popbunker geworden. Ja. En vanaf wanneer ben jij betrokken? Want in mijn beleving hoor je zo'n beetje tot het interieur. Ik begon te repeteren in 1986. En later ben ik dan vrijwilliger geworden. Toen heb ik de boel wat opgeknapt. Dat alles werkte, de installaties en dergelijke. En toen ben ik vrijwilliger geworden. En later heb ik gewoon een baan gekregen hier. Soundcheck! Soundcheck met rijden. Came into this world, daddy's little girl, and daddy made a soldier out of me. Daddy made me dance, daddy held my hand, and daddy like his whiskey. We hebben een beetje iets jonger nog? Eigenlijk hoor. Oh, ik doe maar. Oké. With his gun, with his head out high, he told me not to cry. Oh, when it said you, oh, when it said you. When it's running on his rival, he's worried on the Bible. When it said you, oh, when it said you. Dat is echt een paar uurtjes op vrijdagmiddag even ploeteren in de popbunker. Even een goed... Leeuwarden op zijn grondvest laten trillen, successen. Maar ja, ik weet het is onder de groen, dus het valt denk ik een beetje oud. Akoestisch. En Echt wel akoestisch. een beetje mij, hè? En toch ook even van die Michiel, een beetje content. Mooi nieuwe hit, We Shovel. We hebben zang tracks genoeg. Dus ik denk dat het op zich wel slagen maakt. Hey, was een goed weekend. Hoi.